Ja, Dan mag dat weer niet een reden zijn om te zeggen, dan krijgt hij wel zijn zin. nee, dat heb jij niet. Het is oké, maar je Robin. krijgt een dubbel smaakje. Ja, Ik ben 100% zo. Nee, EK. precies. Maar als dat nou het geval is, moet het dan betekenen dat de volgende keer Vervoer toch van zijn Meijer zin naar dat dat niet Utrecht gebeurt? niet goed verlopen. Snap je ook Daar niet? ga jij niet. Nee. Dat is heel goed. Daarom is dat dus zo moeilijk. Of je gaat Slapen en bijvoorbeeld eten, af- het geweldig. Altijd wel iemand die even minder blij is, die even moet slikken en die daar overheen moet Vandaag zetten, was en die individueel zegt, nou ja, heren spelen. misschien word je wel veel beter met hem in. Uitslag. Dat is Jood. een hoger score dan ik en Wouter. 20e plaats. Ja, dat weet je niet. Dat zou niet. Wouter is 21e plaats. Samen. Wouter is 28e plaats. Dan kan je ook aanstaan, papa. 26e plaats. Ik. Kun je ook een beetje extra geven? Nee, motivatie. 72e plaats. Danto. 74 plaats. Tom. Er zijn mensen die er bijna altijd op de bank. Morgen. Elke week al gaan trainen. Dubbel, dames, spelen. Annemiek om 8 Je uur. moet opstellen in plaats van die anderen. Met buitenland uit Kun je ze Estland. buiten het veld. Soms als het 12 uur. Maar als het op dat plekje Annette gaat, en dan is het Ria. geen Maar Dubbel. dan moet je dus ook professioneel zijn. Dat is alle twee wil je. Bogen het nieuwe Ik wie. begrijp ook dat die anderen het willen. Bij. Hij wordt weer